Nou, goeiemiddag allemaal! Heb je een klein beetje zin in de vastelovend? Ja. Hallo? Hebben we zin in de vastelovend? Gelukkig. Ja, we waren gisteren al in de steenweg te proeven. De beste cameraman van Gelaen is weg aanwezig hier. Jawel, hè? Dus dat werd helemaal goed. Hebben we een applaus gegeven. De beste cameraman van Gelaen! Vinden we hè? Vinden we? Reuntje. En dan, ja, Mieke, zullen we gewoon echt naar beneden gaan? En dan gewoon nog een beetje met, als je het goed vindt. Dat komt net doen wel, hè? Wat net doen we? Oh, zo was het niet weg, hè? Ja, zullen we beginnen met iets wat we hopelijk allemaal wel kennen. Een jaar of 3 geleden horen we met het LVK. En dit is ook toepasselijk voor de Zaoterdig met de vastelovend. We gaan nog Âltied Ope. Kennen we? En dat is een setting. Ja. Ik zou zeggen, ik hoop dat de muziek dan is. Boor, dat zit al op fans, zie je dat? Waar ga je voor? Dan hoop ik dat het geluid ook is. Bicycle. Anders doen we even samen. Ja, daar is hij. We beginnen rustig, hè, hoor. This was me with seven. Die wereld was lekker, dat de leven het gesticht